We staan hier in de Vogelwijk Raadsherenbuurt, waar we de riolering gaan vervangen voor een gescheiden rioolstelsel. En wat gelijk een mooie kans is voor de gemeente om de straten klimaatadaptief in te richten, zodat we in de toekomst bestand zijn tegen de klimaatveranderingen. En daarnaast gaan we in de ondergrond ruimte reserveren voor de aanleg van het toekomstig warmtenet. In verschillende wijken in de gemeente Leiden gaan we de riolering vervangen. De wijken die we de aankomende jaren tot en met 2024 gaan aanpakken zijn de Gasthuiswijk en Haagweg Zuid, het Houtkwartier, de Professorenwijk Oost, Meerburg, de Hoge Mos en de Vogelwijk Raadsherenbuurt. Voor de herinrichting van de Vogelwijk Raadsherenbuurt hebben we een schetsontwerp opgesteld, samen met 5 onderwerpen waar we de bewoners van willen vragen om daarin mee te denken. Het schetsontwerp verandert op zich niet zoveel aan de indeling van de openbare ruimte. Waar dat mogelijk is, worden boomspiegels vergroot en groen toegevoegd. Eén vraagstuk ligt op de Nachtegaallaan. Daarvan heeft de gemeenteraad gezegd dat er een fietsstraat moet komen. En wij willen van de bewoners graag weten wat zij hiervan vinden, want het kan nog invloed hebben op het vervolgtraject. Vooral in de Vogelwijk is de parkeerdruk laag. Daar kunnen parkeervakken omgevormd worden naar een ander gebruik, bijvoorbeeld naar groen. En we willen samen met de bewoners gaan kijken per straat welke parkeervakken anders ingericht kunnen worden. In de Vogelwijk, tussen de Leeuwerikstraat en de Bosuilstraat, ligt een speelveldje met wat bosjes en speelobjecten. Dit is een reliek van de voormalige Anna-kliniek. Het speelveldje zelf ligt wat lager dan de straten eromheen, waardoor het geschikt is om regenwater te kunnen infiltreren. We zijn benieuwd of de bewoners wensen hebben voor dit speelveld. De groene hoofdstructuur van Leiden geeft aan waar belangrijke groenstructuren lopen en waar die verbeterd kunnen worden. We staan hier in de Adriaan Pauwstraat en daar willen wij gaan kijken of er een groene verbinding vormgegeven kan worden tussen het bos van Bosman en de sportveld. Samen met de bewoners willen we kijken hoe we hier vorm aan kunnen geven. Een stukje verderop in de wijk ligt aan de Jonewitstraat een stukje straat wat in het schetsontwerp overbodig is geworden. En we willen samen met de bewoners gaan kijken of we hier een leuke verblijfsplek van kunnen maken. Wat ik zo mooi vind aan deze projecten, zoals de herinrichting van de Vogelwijk en de Raadsherenbuurt, is dat we samen met bewoners kijken hoe we de wijk zo goed mogelijk opnieuw kunnen inrichten en zo toekomstbestendig mogelijk. Bewoners krijgen daar echt een belangrijke stem in de herinrichting van hun wijk. En dat doen we ook op een zo duurzame mogelijke manier. We maken gebruik van circulaire materialen, we richten de wijk klimaatadaptief en biodivers in en we kijken ook waar kunnen we nou zo goed mogelijk ruimte creëren voor de energietransitie, zodat de wijk de komende decennia weer helemaal mee kan. We maken onze plannen graag samen met u, samen met de bewoners, want het is uw wijk. En daarom nodigen we iedereen van harte uit om zijn ideeën mee te geven via ons online platform doemee.leiden.nl. Binnenkort ontvangt iedereen een bewonersbrief waarin precies staat uitgelegd hoe u zich aan kunt melden voor dat platform en hoe u uw ideeën kunt meegeven. Zodat we samen van de Vogelwijk en de Raadsherenbuurt nog mooiere wijken kunnen maken.